René Schuurmans, januari is altijd een maand van rustig overzien van het vorige jaar. Is dat bij jou ook zo? Normaal gesproken wel. Normaal gesproken ga ik in januari wel eens uit op vakantie. Maar ik ben nu druk bezig met mijn nieuwe album. Er zijn 17 nieuwe liedjes aan het opnemen. En daar gaat een hele hoop tijd in zitten, want alles wordt live ingespeeld. Allemaal live muzikanten. En daar zijn we nog wel enkele weken, zelfs enkele maanden mee zoet. Maar ik heb goed nieuws, in juni komt hij uit. En mijn nieuwe single komt al 4 februari. De plaat heet Zing met me mee. Daarna komt er nog een single, die mag ik niet verklappen wat de titel is. Daarna komt er nog eentje. En dan gaan we knallen. En Zing met me mee, is dat dan ook echt een Zing met me mee plaats? De titel zegt het al, Zing met me mee. Het is een beetje wat jullie van mij gewend zijn, feestmuziek. Maar op het album komen ook nog heel verrassende dingetjes staan. Van ballads en middle of the road liedjes. Gewoon een stapje erbij, een stapje in de goede richting. En moet je dan in de weekenden met je live optreden zien extra voorzichtig zijn met je stem? Ja, we hebben de laatste tijd natuurlijk wel heel erg veel slecht weer gehad. Dus ik heb nu wel altijd een dasje om. Maar nou is het weer lekker buiten, dus ik heb gelukkig nooit geen last van mijn stem. Ja, ik ga nou op wintersport, ja. Dus ondanks het drukke werk zit dat nog wel goed? Ja, zeker. Ja, dat moet wel. Je moet natuurlijk af en toe ook wel een keer tijd maken om even te ontspannen en even rustig aan. Maar ik ga niet skiën, maar ik denk een beetje sleeën of zo. Ik ben bang dat ik mijn been breek. Net als Walter toen. Ik heb op Hivers 35.000 hivers. Twitters ben ik even de tel kwijt, weet ik niet. En zet je dan ook alles op zoiets als Twitter? Ja, niet alles natuurlijk. Niet alles, maar wel veel.